belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening Conquête is bezig met een voorstel om te zorgen dat ambtenaren toch een deel van hun vakantiegeld kunnen krijgen. Eerder was dat gestopt vanwege de slechte financiële situatie. Nu schrijft de Extra dat de minister bezig is om een voorstel in te sturen aan de minister van Financiën om te kijken hoe er geld kan worden gereserveerd dat de ambtenaren toch een deel van hun vakantiegeld kunnen krijgen. Terwijl de minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening bezig is met een voorstel voor de betaling van vakantiegeld aan ambtenaren, wilde het parlement gisteren vergaderen over dat onderwerp. De vergadering was aangevraagd door Miguel Martinez van de partij CEM samen met Sheldry Ossepa van PNP en Gilbo Duran van de MFK. Maar er kwamen niet voldoende parlementariërs opdagen. Het quorum werd niet gehaald en daarom kon de vergadering niet doorgaan. Miguel Martinez van CEM vond het vreemd dat Sheldry Ossepa, die wel de vergadering had aangevraagd, niet aanwezig was bij de vergadering. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensei em Aqualectra, ta honrar de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Ou para seguir, registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of llama 0800 0135. Muito nos te contribui na melhor Curaçao. Leveren weer veel mooie plaatjes op gisteren toen scholieren te horen kregen of ze waren geslaagd voor een middelbare schoolexamen. Veel gejuich, veel emoties en de Extra besteedt er veel aandacht aan vandaag. Het was geen makkelijk schooljaar voor veel scholieren, omdat vanwege de coronapandemie er allemaal restricties waren doorgevoerd. Dat maakte de blijdschap er zeker niet minder om. Als alles goed gaat, wordt aanstaande maandag het kabinet Pisas beëdigd. Dat zal bestaan uit 7 ministers. 5 daarvan zijn nu nog parlementariër. Het gaat om Pisas zelf, leider van de PNP Rudmilda Larmonie Cecilia, Charles Cooper, Ornelio Kid Martina en Javier Silvania. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. De overstap van de 5 parlementariërs die minister willen worden in het nieuwe kabinet Pisas moet goed getimed worden. Dat schrijft de Extra vandaag. Aanstaande maandag om 12 uur wordt het nieuwe kabinet beëdigd. Dat betekent dat kort daarvoor de 5 parlementariërs afscheid moeten nemen en er tegelijkertijd moet worden begonnen met het proces van het aannemen van de 5 nieuwe parlementariërs. Als daar te veel tijd tussen zit, verliest de coalitie in ieder geval voor een tijdje de meerderheid in het parlement. En dat wil de coalitie van MFK en PNP ten alle tijde voorkomen. De brandweer moest gisteren uitrukken voor een uitslaande brand in een huis in de Van Zwietenstraat in Otrabanda. Bij aankomst heeft de brandweer er alles aan gedaan om te voorkomen dat de brand oversloeg naar andere huizen. Dat is gelukt, maar het huis zelf is helemaal verbrand. Ook Aqualectra moest komen omdat verschillende elektriciteitsdraden in brand vlogen en daarom moest de elektriciteit worden afgesloten. De brandweer had ook aan de buurtbewoners gevraagd om even hun huis te verlaten in afwachting van het werk van de brandweer.
Het festival Un Canto pa Curaçao, dat kan worden gezien als het nationale songfestival van Curaçao, is dit jaar opgedragen aan iedereen die heeft bijgedragen in de strijd tegen de COVID-19-pandemie op Curaçao. Dat is een mooi gebaar. De organisatoren willen op die manier laten zien dat ze het werk van de mensen zeer waarderen. Vorig jaar kon vanwege de pandemie het festival niet doorgaan. Dit jaar gaat het wel door. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.